Ek Oensjerk doet dit weekend mij onder de grootste vrijwilligersactie in Nederland. NL Doet. 10.000 mensen steken daarbij vrijwillig de hand uit de mouwen bij instellings en verenigings. Leden van de koninklijke familie doggen ek altijd mij om te litten hoe wichtig vrijwilligerswerk is. Ek deze twee koninginnen binnen warber on het Himmelien bij het sportcomplex van Trienwoorden. Is iedereen druk van een boy er even namen wetter worden? Wij hebben er hartstikke druk mee. Want deze die ben smarrig. En net een beetje, dus je moet even een goede beurlig op. Waarom doe je mij? Nou ja, dat jij toch zegt. Het is toch dat door je het maatschappelijke oogpunt en alles. Dus, Ik ben ben lid van de club. Ik ben lid van de club, klopt. Ik zit in het bestuur hier. En dat doet dus een wichtige actie voor een soort verenigings. Sportcomplex Trienwoorden kan net zonder. Nou ja, doorslaggevend van belang voor de verenigingen, want de bestuurders kunnen net alles zelf doen. Dus je had hier, ik denk dat we hier wel 100, misschien wel 150 vrijwilligers hadden die het sportcomplex allemaal draaiende houden. Ik ken daar net zonder? Nee, dat kunnen we zeker net zonder. Het kan net maar betellen krijgen, maar dan binnen de vereniging gauw failliet of de contributie moet naar een veelvoud van wat het nou is.